Terug van weg geweest. Nou, het is een aantal maanden geleden dat ik dus een filmpje heb geplaatst op mijn YouTube-kanaal. Maar deze keer kom ik met een hele mooie freehand balayage techniek. En misschien zal je denken, oh joh, dat heb ik al zo vaak gedaan. Maar ik heb echt tips en tricks om zo snel en zo mooi mogelijk deze techniek te zetten. Nou, degenen die mijn filmpjes volgen op YouTube, die weten dat ik altijd met de Snow White van Kiss mijn balayages en mijn highlights en alles plaats. Maar deze keer ga ik met een andere, nieuwe blondeerpoeder ga ik werken. En jullie zien al deze zakken hier naast me staan. Ik ga namelijk met de Magic Mud werken. Dit is een nieuwe blondeerpoeder die 9 tinten plus verheldert. Hij is de meest sterke en de verheldende op de markt die er nu is. Nou, het grote verschil met je Snow White, ook qua verpakking, want ze lijken wel een beetje op elkaar, is de dop. Daardoor kan je ze goed verschillend van elkaar herkennen. Nou, wat is er nou zo speciaal aan deze nieuwe blondeer? Hij is kleiachtig van structuur. Hij gaat goed het haar in. Maar je kan ook heel makkelijk kan je, je technieken, je balayages, je folies, kan je ermee inzetten. Het is echt een andere substantie. Hij is stuifvrij, hij is vegan. En nou ja, het belangrijkste is gewoon dat hij 9 tinten plus verheldert. Voor de rest leg ik alles in het filmpje leg ik uit hoe dat je er precies mee kan werken. Maar jullie zien al deze zakken hier staan en de No Yellow Conditioner. En die mag ik aan jullie gaan weggeven. Althans, aan één van jullie. Wat moet je hiervoor doen? Abonneer je op mijn YouTube kanaal. Geef een duimpje onder mijn filmpje. En deel deze film op je eigen Facebook pagina. Ik zal er dan eentje gaan kiezen. En ik zal dan dit gehele pakket naar die persoon opsturen. Maar vooral, kijk en geniet van de freehand balayage die ik ga zetten met de Magic Mud. Hier zien jullie het eindresultaat van voor en na. Ik kan zeggen een heel mooi sun-touch feeling van een freehand balayage. Nou, wat nou zo belangrijk is om zo snel mogelijk te kunnen werken in de salon is dat je een afdeling maakt. Ik heb bovenop het scalpgedeelte heb ik afgedeeld tot net onder de kruin en dan gaat er een diagonale lijn voorwaarts aan beide kanten. Dat zie je hier ook aan de achterkant. Dan ga ik met diagonale scheidingen ga ik werken. Want als ik op die manier mijn balayage inzet en het valt natuurlijk naar beneden, dan krijg je dus een heel mooi zacht vloeiend verloop in het haar, want we willen geen harde lijnen. Nou, als ik dan de Magic Mud ga klaarmaken, dat doe ik dan op mijn dolhead met 9%. Wat maakt Magic Mud nou zo speciaal? Nou, ten eerste dat hij 9 tinten plus kan oplichten, maar er zit een ingrediënt in, hyaluronzuur, en die zorgt ervoor dat het vocht in het haar blijft tijdens het blondeerproces. Dus het haar blijft ook daadwerkelijk sterker. Nou, je ziet al dat het ongeveer een beetje zo'n kleiachtige massa is. En dit is de afdeling die ik aan de achterzijde heb gemaakt. Ik begin dus met een diagonale scheiding en die projecteer ik naar rechts. Geen lift, dus ik projecteer het recht naar beneden. En ik hou de spanning op het haar. En dat is heel belangrijk bij een freehand balayage. Nou, ik pak eerst een grote hoeveelheid blondeer Magic Mud op mijn kwast en dan begin ik altijd in het midden. Daar waar ik ook veel oplichting wil hebben, want naar boven toe wil ik een heel zacht verloopje hebben. Nou draai ik mijn filmpje heel snel af, maar je kan zien dat wanneer ik met mijn kwast op het haar ga, ik strijk constant naar beneden. Ik strijk niet naar boven. En dat doe ik heel bewust, omdat ik anders heel veel van die friemelhaartjes krijg en dan wordt het voor mezelf heel onoverzichtelijk. Nou, de punt, die wil ik iets meer verhelderd hebben, dus die leg ik op mijn hand, zodat ik er wat meer druk op kan uitoefenen. En mijn volgende scheiding is dus weer diagonaal de andere kant. Ik projecteer het haar nu ook naar links en weer hetzelfde. Ik begin in het midden en dan met mijn kwast, met een neerwaartse beweging, werk ik naar de scheiding toe. Want ik wil richting de hoofdhuid, wil ik dus ook minder product hebben. Nou, als je dan ook goed kijkt, dan zie je ook dat er minder Magic Mud naar boven toe op het haar zit. En hou daar ook rekening mee als je dus die freehand balayage gaat zetten. Daar waar je meer blondeer ziet zitten, dus meer een dot, daar zal het haar ook meer verhelderen. Nou, je wil natuurlijk naar boven toe geen spots, geen lijnen. Dus vandaar dat ik ook met minder product ga werken. Nou, als ik het product wat ik het haar oplicht, dat zag je net ook, dan drukt het haar niet door. Dus ik hou heel mooi natuurhaar tussen mijn freehand balayage over. En dat is dus zo belangrijk om het natuurlijke verloop te krijgen.
Nou, ook hier weer de punt druk ik echt in op mijn hand, want daar wil ik het dan ook net een sterkere verheldering. Dan duw ik hem net wat verder door. Nou, mijn laatste passé, die projecteer ik naar beneden en werk dan ook met verschillende punten. Elke passé is bij mij verschillend. Bij de ene heb ik één punt omhoog, meer naar de linkerkant. Elke passé doe ik wel met verstand, maar ook op gevoel. Kijk, want bovenop wil ik wel een soort van gelijkmatige oplichting hebben. Dus dan zal ik ook meer met drie van die punten naar boven werken naar de aanzet. Nou, wanneer ik dan deze heb ingezet, dan ga ik door naar de zijkant. Maar zie je ook dat ik geen folies gebruik en geen magic foil. En dat maakt deze techniek ook zo snel. En dat maakt de magic mutt namelijk ook mogelijk, omdat het niet doordrukt op de rest van het haar. Nou, als je dan gaat kijken naar de zijkant, dan zal ik eerst aan de zijkant ook diagonale passés maken. En let hierop, dat is zo belangrijk om dat natuurlijke verloop te krijgen. Dat diagonale laat het juist heel mooi soepel wegvallen in je eindresultaat. Voor degene die de Snow White kennen van Kiss, dat is onze blondeer die 8 tinten kan oplichten. Nou, Magic Mutt is dus de 9+ blondeer die kan oplichten. Maar kan ik nu mijn Snow White vervangen voor de Dry Mutt? Die vraag gaat geheid komen en dan zeg ik nee. Want je zal altijd met je verstand moeten blonderen. Kijk, wanneer ik iemand heb met een kleurhoogte, 6, 7 en de haarstructuur is wat fijner, dan pak ik direct mijn Snow White, want dan heb ik namelijk de Magic Mutt heb ik niet nodig. Wanneer ik een blondeerwassing moet doen, dan pak ik de Snow White in plaats van de Dry Mutt. Maar wanneer ik te maken heb met wat sterker haar en dat je weet dat er veel roodpigment in zit of veel warmtepigment of dat je altijd maar in dat sterke geel blijft hangen, dan kies ik voor mijn Magic Mutt, omdat die dan net wat sterker is en makkelijker door het haar heen komt. Want dat is altijd met blonderen, je moet altijd wel je verstand gebruiken. De voorste passé is verschillend bij een dolhead dan op je klant. Want wanneer je de voorste contourhand bij een klant pakt, dan zal je altijd merken dat dat haar wat korter is. Nou, dit is een hele volle voorkant natuurlijk ingezet. Maar bij een klant pak ik dus dat fijne haar, dat noem je ook dat Lanugo haar. Dan pak ik die passé op, die projecteer ik naar achteren. En dan zet ik hem helemaal tot de aanzet. Zet ik mijn Magic Mutt zet ik in, of mijn Snow White, je blondeer. En dan leg ik echt serieus het blonderen op het haar. Dan krijg je zo'n heel mooi zacht highlight gevoel in het gezicht. Wanneer je naar de bovenkant gaat, dus het hoefijzer, blijf ik werken in mijn diagonale scheidingen. Nou, misschien is je passé een beetje te breed, dat zie je hier ook bij mij. En dan kan ik niet goed in één keer mijn passé kan ik opnemen. Want ik moet namelijk die spanning erop blijven houden. Dus dat zie je hier ook. Het is een vrij brede passé. Nou, wat doe ik dan? Heel simpel. Ik splits hem gewoon in tweeën. Op die manier kan ik hem ook inzetten. Maar je moet altijd nadenken van wat voor eindresultaat wil ik bij mijn klant zien. Stel je voor dat je wat minder natuurhaar ertussen wil hebben. Dan kan je ervoor kiezen om smallere passés op te nemen. Dat er minder natuurhaar tussen zit. Je kan wat meer naar de hoofdhuid toe werken. Dat het daar wat sterker is. Dus deze techniek die ik jullie laat zien, die moet je zeer zeker bij elke klant zichzelf maken, zeg maar. Dat je hier wel mij gebruikt als inspiratie, maar dat je goed nadenkt bij je klant hoe dat het eindresultaat eruit komt te zien. Nou, ik werk nu ook op droog haar, omdat wanneer ik dit op nat haar doe, dan zou het makkelijker door kunnen drukken, omdat nat haar makkelijker blondeer opneemt. En dan zou ik vlekken kunnen krijgen. Het grote voordeel is, wat ik net ook al zei, geen folies, geen transparante folie. Ik kan gewoon de passés op elkaar laten vallen. Maar dat kan dus alleen wanneer het droog is en niet wanneer het vochtig is. Het is misschien een beetje moeilijk zichtbaar, maar ik blijf gewoon met mijn visgraad scheidingen. Blijf ik doorwerken, projecteer hem naar beneden, hou de spanning vast tussen mijn handen. En constant begin ik met een grote hoeveelheid op het midden van het haar. Ik werk eerst mijn weg naar boven en daarna zet ik heel de punt in. Nou, wanneer ik dan de bovenkant helemaal heb ingezet, dan komen we altijd nog bij het verhaaltje van het haar tonen. Ik krijg nog steeds heel veel vragen over de manier van het haar tonen. En ja, ik zeg altijd, je moet complementair kleuren. Je moet ten alle tijde de ster van Oswald kennen. Rood, oranje, geel, groen, blauw, violet.
de kleuren die tegenover elkaar staan. Want als ik ergens oranje pigment in het haar zie en op een andere plek geel, dan zal ik misschien twee tones klaar moeten maken om het oranje pigment in te drukken en het gele pigment in te drukken. Dus daar moet je altijd over nadenken. Nou, hier aan de voorzijde ben ik met het laatste bezig. En hetzelfde, de contourrand, projecteert hem naar achteren en zet hem gewoon goed in, net zoals de zijkanten, zodat je echt dat hele frisse gevoel aan de voorkant in het haar krijgt. Ik heb hem een uurtje in laten werken en daarna heb ik hem uitgespoeld, gewassen en de No Yellow Conditioner heb ik erop gedaan. Nou, zoals je kan zien, een mooie techniek om in de salon te gebruiken. Na het uitspoelen, wat ik niet in beeld heb gebracht, maar wat ik jullie toch even laat zien, is dat ik de No Yellow Conditioner erop heb gedaan. Een sterke violetkleurige conditioner die net dat laatste restje geel uit de punten haalt. Nou, ik kan je wel laten zien, een heel mooi eindresultaat met de Magic Mud en de No Yellow Conditioner. En vergeet natuurlijk niet om mijn bericht of mijn filmpje te delen op je eigen Facebookpagina. Geef het een duimpje en abonneer je op mijn kanaal en dan maak je dus kans op dat hele mooie pakket. Tot de volgende keer!